Hamilton naar Zeeland, dat is het plak dat de reunie houden wordt. Want ook aan de andere kant van de wereld wordt Fries praat. In Nieuw-Zeeland wen je zo'n 11.000 mensen met Frieske roots. Een geschikt plak dus voor een Friese reunie. Die is organiseren door Friesland Verbindt, de netwerkorganisatie die het Friesen over de hele wereld met elkaar in contact brengt om kennis, cultuur en werk te delen. De reunie wie onderdeel van een 4 dagen durend evenement. Het is een hele grote belutsennietmerk nog hier van de Friesen die hier binnen. En we hebben een business daar gewoon, nou, dat had al de eerste successen opsmieten. Takomier wordt de reunie in uw provincie houden. Dat is ook de reden dat een Frieske delegatie naar Nieuw-Zeeland aanreiziger is. In juni doen we een enorm grote oproep om de mensen in 2012 naar Friesland te krijgen. Van dit groot evenement in juli 2012. Misschien slaagt het om deze familie dan naar Nederland te krijgen. Een familie met 3 generaties Friesen. Ze zijn in elk geval enthousiast. Nou, ze hebben al een praat over Friesland gehad. En nu kunnen ze een beetje meer zien en meer begrijpen. En ik voor de geschiedenis van Friesland, dat ze er vroeger iets zeggen. En je treft zoveel mensen die je kennen en die je wel ooit hebt. Het is een prachtige dag. Maar geldt dat ook voor de jongere generatie? Hij zei nog wel wat met haar Frieske roots. Er zijn in elk geval genoeg jongeren aanwezig op de reunie om dat te vragen. Neem bijgelijks Berber. Ze is 10 hier en ze komt uit Awamutu. Wat weet zij van Friesland? Ik heb laatst hier naar Nederland-West. En er zijn niks heuvels of zo. In Nieuw-Zeeland wordt alle jaren een Friese dag houden. Maar deze keer dus ook maar gasten uit Friesland. De organisatie van Nieuw-Zeeland is dik tevreden. Ik zie een soort mensen, gewoon een hele soort lol. En de band er ook bij betrokken. En mensen van Friese afstanders en ouders. En iedereen kwam heel mooi bij elkaar. Ja.